Het is 4 uur, dit is het Frieske Nijs. Goedemiddag. Een bizar shit-incident juist in Tjom. Een 29-jarige vrouw waard toch een kogel rekken, wil ze achter in de tuin ziet. De vrouw viel een klapje in haar borst en zei dat ze verwonnen wie. Na onderzoek die blikken dat een 28-jarige buurtbewoner sketten hier op zijn eigen hiem. Die man jouwt daarvan, ik ga inderdaad het wapen. Ik had de familie 3 keer met sketten. 1 keer op een blok hout en 2 keer op vogels in de loft. Dus ja, daar hebben we de munitie die we in beslag namen, hebben we vergeleken met de kogel die de vrouw in haar borst had. Dan konden we nog gewoon van de röntgenfoto die in het ziekenhuis maken, konden we dat zien. En dan bleek dat die munitie erin kwam. De schutter en de 42-jarige eigenaar van het wapen binnen onhouden voor verbeen wapenbezit en het tabbrengen van zwier lichamelijk letsel. 408 Frieske garnalenviskers gaan failliet, wat er niet veroordeeld onder de kiloprijs van garnalen. Die prijs is op dit stuit zo leeg dat de viskers net uit de kosten komen. En daarom vieren ze van Joetouw actie. 2 weken lang wordt er sowieso net uitvingen. Daarna willen de viskers de situatie elke 2 weken op een nij besjen. Want zaak kent net langer. We zijn zo vier dat de garnalenhandelaar is hier in de quote 400. De garnalenvisker kan naar de voedselbank. De natuur die wordt overbelast op zo'n manier. En de consument betaalt het nog liekevol of misschien nog wel meer. Dan mag je ook maar zeggen. Goed 50 Frieske viskers het werk deadline. De actievierders in Nieuw Oerlis in Lauwerzeeg. De grote natuurbron juist er in het Vochtelerveen op de grens van Friesland en Drenthe het een soort skeer ombracht onder flora en fauna. Zowat 1 kante kilometer is verlengd. Natuurbeheerders inspecteerden van een maand het gebied. Als je zo om je heen kijkt, dat is natuurlijk een heel troosteloos gezicht. Allemaal zwart geblakerd. Aan de andere kant realiseren wij ons hoe belangrijk het is dat zo'n gebied heel groot is. Want uiteindelijk het leven in dit stuk, dat is natuurlijk allemaal verloren gegaan. Maar goed, daaromheen, en je ziet het ook wel. Daar zijn diezelfde planten en dieren aanwezig die hier verdwenen zijn. En de komende jaren mogen we verwachten dat die dieren ook deze 100 hectare die verloren is gegaan wel weer weten te vinden. Want juist de jonglet had de brandwacht Dwaande West de brand op de Veengroen te bestrijden. 2 helikopters van Defensie moesten nu uiteindelijk 150.000 liter water lozen om het vuur uit te krijgen. Het ministerie van Economische Zaken heeft een nieuwe ontheffing voor het verriepen van het Polderhoofdkanaal van de Veenhoop naar Nijbeets. Dat meldt de gemeente Opsterlaan. Er is ik alles een ontheffing aan, maar daarmee slagen het net om het kanaal te verriepen. Zinstanders van de verriepening verwoen de juridische strijd omdat er net genoeg dienen weer om de natuur te compenseren. Deze keer is het beter tocht en hebben de natuurclubs het verzet staakt. Een automobilist is vanmorgen verwonnen rekken bij een ongeluk op een betonwaai bij de Harkema. 10 jaar van jongeren kwamen ze met haar auto frontaal in botsing met een veegwijn. De vrouw moest door de brandwacht uit haar auto hellen worden. Ze is met verwonding zo'n schouder naar het ziekenhuis in Drachten gebracht. Een man uit Gariep is een van de haatvertochten in een grote zuivelfraudezaak die speelt voor de rechtbank in Roermond. In totaal moet er 12 vertochten voorkomen. De fraude spelen in 2005. Van zo'n 50 boeren waard molken kocht en letterlijk verwerken, boeten het molkenquotum om. Hoe de te volle produceren molken is dus geen superheffing betalen. Net alle 50 boeren komen goed voor de rechter, want 40 hebben een schikking accepteren en betalen boetes, rond €10.000. Een paar dagen na de opening is de nieuwe digitale informatiepeel in het centrum van Watwoorden alweer vernield. De politie heeft een van de dieren oppakt. Al Roene Toons die wat dit saneem de toptransfer in mijn gebroeknaam, maar lang had toeristen er net van genieten kind. Dit weekend waren de borden en de oerkaping maar stenen bewerken en de digitale informatiepeel is helemaal vernield. De ski is meer dan €10.000. We hebben het zo vandalismeproof mogelijk laten aanleggen uiteraard. Alleen ja, als je iets vernielen wilt, dan lukt je dat blijkbaar toch. Maar dan kon de camera's die er hingen kon Jood een 17-jarige jongen uit Boil aanhouden worden. Hij had de vernielingsintusken bekend. De politie verwacht het in Kwatten nog meer aanhoudings. Ben dus bij het waar. Joen en vannacht een stevige wind. Morgen wisselen de bewolking en Sinnemekorau het tussen de 13 en 17 graden. Er zit een krachtige noordenwind. Jongens en nacht zit er kans op wat ruim. En dat zijn via de kwart Jood dadelijk heer en het paard waarom. Ik meld me wat meer Friesnijs, hazes om 6 uur.